Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland over de gebeurtenissen van de laatste dagen hebben. En er is wel wat gebeurd de laatste dagen. Inderdaad, Jack? Absoluut, absoluut. Maar we hebben elkaar maandag gesproken. Ja, En eigenlijk is wat er is gebeurd, is eigenlijk ongeveer wat we maandag hebben besproken. ja. Ik Uh, wilde nog zeggen van, jij hebt gelijk gehad. Want je hebt het maandag al gezegd. En het nee, is helemaal uitgekomen. eh, ja, dat is helemaal uitgekomen. Maar wat ik eigenlijk meer bedoelde is dat wat er allemaal gebeurd is in lijn met dat document waar ik het over had. Met die leidraad die de economisch adviseur van Trump heeft geschreven. Dat uiteindelijk iedereen, alle bondgenoten van de VS, tot een akkoord met de VS gaan komen. En Scott Bessent heeft dat, de minister van Financiën, heeft dat letterlijk gezegd gistermiddag, voordat Trump zeg maar draaide, of die pauze inlaste, heeft hij letterlijk gezegd: ons doel is om akkoorden te bereiken met onze bondgenoten, om daarna gezamenlijk richting China te gaan. Ja, ja, alleen ik denk zelf dat het gewoon zo niet gaat werken. Want de reden dat ze om zijn gegaan was niet omdat Trump met de hand over zijn hart streek, maar het was omdat Japan de staatsobligaties van de Amerikanen aan het dumpen ging. En ze kwamen in die obligatiemarkt gigantisch in de knel en ze moesten wat. En ja, dat is natuurlijk niet iets wat je als bondgenoten met elkaar zo doet. Maar ja, Amerika die slaat en dan slaat er af en toe iemand terug. Ik denk dat die relatie met de Verenigde Staten, het vertrouwen in de Verenigde Staten, bij iedereen weg is. Dus ze kunnen wel zeggen, ja, we gaan samen met de bondgenoten. Wat er nu is gebeurd, eh, China 125% importheffing, maar alle andere landen, zoals Vietnam, nu terug naar 10%. Dat is hetzelfde als het Russische embargo. Daar gaat iedereen proberen te ontwijken. En dat gaat nu met China ook gebeuren. Want in feite is het nu een embargo met China, tussen Amerika en China. Maar zowel de Amerikaanse importeurs als de Chinese exporteurs gaan nu zoeken naar middelen. Oh, hoe kunnen we dan toch handelen? Maar officieel is er eigenlijk een embargo. Nou, het is dan niet een embargo, maar het is een 125% importheffing. Maar het biedt alle kansen om eronder uit te komen. Voor de komende 3 maanden. Voor de komende 3 maanden, ja. Want dat is Ja, ook heel mooi, dat zeg je dat goed. is. Het eh, feest gaat door, hè? We ja, blijven die onzin houden. ja, dat van de Japanse staatsobligaties heb ik ook meegekregen. Maar tegelijk heb ik ook meegekregen dat Scott Bessent al van het weekend al heel lang met Trump heeft gesproken. En dat hij erop aangedrongen heeft: doe nou een pauze. Ga dan onderhandelen. En ga dan kijken of we handelsbelemmeringen tussen de VS en bondgenoten kunnen wegnemen. Ja, En nee, maar daar heb je gelijk in, want hij heeft inderdaad veel daarover gezet. Trump wilde, zover als ik begrijp, niet luisteren. Daarom is die enorme ruzie tussen Musk en Navarro ontstaan. Want Trump was niet aan het luisteren naar hem. Uiteindelijk, toen alles klem kwam, was het oké, ik moet terugvallen ergens op. En toen was het van ja, daar ligt nog een goed plan onder. En daar is hij gelukkig dan uiteindelijk naartoe gegaan. Maar ik heb niet het idee dat hij dat helemaal uit vrije wil heeft gedaan. Maar die ruzie tussen Musk en Navarro vond ik op zich wel een hele dat prettige was om ook een het interessante. Ja. ja. Maar wat ik heb gedaan de afgelopen weken is vooral naar Scott Bessent Hm. geluisterd. Als je naar hem luisterde, dan daaruit kon je opmaken waar de VS naartoe wilde. En dat is een man met 35 jaar ervaring in de financiële wereld. Dat is geen koekenbakker. Dat is een zeer intelligente meneer. En uh, door naar hem te luisteren uh, wist ik min of meer van oké, wat ik in die leidraad allemaal heb gelezen, dat is de leidraad die hij volgt. En Ja, dat Trump die pauze heeft ingelast, is, is alleen maar een verandering in de manier waarop. Het is niet, weet je, het doel is hetzelfde. Het was, iedereen krijgt die tarieven om zijn oren en nu gaan we onderhandelen en als die onderhandelingen goed gaan,
Dan gaan ze land per land gaan ze omlaag. Nu is het, we hebben een pauze. Iedereen krijgt slechts 10%, dus iedereen blij. We gaan onderhandelen, we gaan kijken of we die handelsbelemmeringen weg kunnen nemen. En, als dat dan lukt, dan krijg je eigenlijk een betere situatie, want dan ga je onderling uh, de handelsbelemmeringen die er waren, die ga je wegnemen. En ik heb nog iets ik heb daar eens naar gekeken. Als jij moet jij maar zeggen of je het met me eens bent. Maar ik heb vorige keer al gezegd, probeer eens vanuit het perspectief van de Verenigde Staten te kijken. Bijvoorbeeld naar Europa. Als je naar Europa kijkt, ten eerste de Europese handelstarieven die waren hoger dan de VS. Een paar procent, maar ze waren wel hoger. Daarnaast kan je gewoon absoluut stellen dat de ECB de euro omlaag heeft gemanipuleerd. Want als je kijkt naar hoeveel geld de ECB heeft geprint, hoeveel staatsobligaties de ECB heeft opgekocht in relatie tot de staatsschuld, en je vergelijkt dat met de VS, daar zit een enorm verschil in. Dus dan kan je als Amerikaan zeggen, en daar kan je weinig tegen inbrengen, dat de ECB de euro omlaag heeft gemanipuleerd. Misschien met een andere reden om de boel in Italië en Frankrijk niet uit de hand te laten lopen. Ik Maar het denk het dat. resultaat, Ja. vanuit Amerikaans perspectief, is het resultaat hetzelfde. Ja. En dan is er nog iets. Ik heb me daar niet in verdiept verder, maar ik had een maand geleden hoorde ik al dat er een of andere studie was dat de interne handelsbarrières in de EU, dat die zodanig zijn dat het uiteindelijk uitkomt alsof het een handelstarief van 45% is. Ik weet niet of je dat ook gehoord hebt. Nee. En ik hoorde dit weekend ook iemand zeggen, en ik weet niet meer wie, die zei, als we nou eerst eens gaan beginnen met intern tussen EU-landen onderling alle handelsbarrières weg te nemen. En toen dacht ik, oké, als dat zo is, dat je die handelsbarrières hebt. Dus stel dat een Nederland, je weet bijvoorbeeld dat een Nederlands bedrijf, als die een nieuw product op de markt brengt, dan moeten ze 27 keer aanvraag doen of 26 keer dan, om dat product in ieder land apart op de markt te brengen. En dat kan dus niet in Brussel, zodat het in 1 keer kan, maar dat moet dan 27 keer. Dat soort dingen denk ik dat het over gaat. Ik ook, want ik kan me niet heugen dat er echt een 45% Nou, importtarief het was bestaat. Maar ik weet wel als je dat... alles bij elkaar optelt, Ja, was het 45%. ja. Ik heb me daar niet in verdiept verder, hè, maar mijn gedachte was, als een Nederlands bedrijf dus die in heel Europa wil exporteren of zaken wil doen, als die dat dan ervaart een Amerikaans bedrijf dat ook. Daar zit dan niet zoveel verschil Ja, tussen. nou, die doen natuurlijk zaken met de EU. Maar het is wel zo, als je hier in Europa iets doet, hè, de financiële markt, dan moet je een Europees paspoort hebben voor jouw product. En nou is het zo dat bijvoorbeeld Gold Money, die heeft nu in Nederland geen vergunning. En mag niet werken, terwijl ze in België zonder vergunning wel mogen werken. Nou, dat soort dingetjes spelen er. En dan moeten ze Ja, dus eigenlijk Nederland laten vallen, want die eisen een vergunning. En in België kan het onder dezelfde Europese paspoort kan het wel. Nou, dat ja, dat soort zie dingen, je. Ja, die zijn er. En dat is deels natuurlijk dat wij als Europeanen bang zijn voor een federaal Europa. Want dat absoluut. is waar wij het op tegen hebben gehouden. Want we willen onze nationale identiteit niet verliezen en we willen onze nationale zeggenschap over dingen niet verliezen. En zolang we dat hebben, hou je ook die nadelen, namelijk dat als je dan iets wil doen, dan is het niet zomaar Europees breed. En dat is een spagaat waar wij als bevolking natuurlijk ook in zitten. Want we zijn ook als de dood dat het grote Europa, het Brussel gebeuren, dat die het voor het zeggen gaan hebben. En wij zullen daar een keuze over moeten gaan maken. En
Europa heeft het zwaar. Italië, Frankrijk, Ja. de schulden daar, die zijn gigantisch. Spanje of Portugal, Griekenland. En Maar dan, Tom, dan kom je, en dan moet je weer kijken naar het Amerikaanse perspectief. Een Amerikaan zegt, nou, met wie heb ik nu eigenlijk te maken? ja, Heb ik nu met Nederland te maken? Of als iemand, een Amerikaans bedrijf naar Nederland wil exporteren, heb ik met Nederland te maken of heb ik met Brussel te maken? Met de EU. Dus die hele, weet je, dat is deels waar. de manier waarop Het, zij er naar kijken, weet je, zij denken waarschijnlijk gewoon, oké, als Europa Europa is, dan hoort het zo te zijn dat ik gewoon een belletje naar Brussel moet doen en dat ze in Brussel vertellen, dit moet je doen en dat je niet dingen 27 keer moet doen. Nee, nou, dat is deels waar. Het is natuurlijk, er zijn bedrijven die zeggen van wij hebben ons eigen bedrijf in Europa, in ieder land. En we merken gewoon, het is wel overal anders. Er zijn natuurlijk ook bedrijven die gewoon exporteren naar Europa. En dan hebben we hier een importeur. En dan doet die importeur het allemaal voor je. Dus dan heb je als Amerikaans bedrijf wat dat betreft geen last van. Want jij doet de verkoop in Europa niet. Maar het is Ja, natuurlijk echt wel het punt van als je vanuit Amerika kijkt. Ja, welke problemen loop ik tegenaan? Ik had van de week iemand die zei van ja, en die Amerikanen die willen, die vinden dit BTW gebeuren in Europa. Dat zien ze ook als een importtarief. En dat is natuurlijk onzin, want nee, dat BTW is ook geldt voor niet. iedereen. Dus ook Ja, voor Europese bedrijven. Dus daar worden ze niet extra in benadeeld. Dus in die nee, zin, het is ook niet zo dat een Amerikaans bedrijf extra benadeeld wordt omdat het vanuit Amerika komt. Want Europese bedrijven hebben diezelfde problemen. Het is alleen zo, het zijn nog steeds problemen die er ja. bestaan. En wij hebben natuurlijk een aantal Europese regels waarvan we zeggen van ja, wij willen dat er geen gemanipuleerd voedsel binnenkomt of het giftige voedsel vanuit de VS, hè, de chloorkip en dergelijke als voorbeeld. Dat willen we gewoon niet hebben. Ja, daar zijn ze ook een beetje pissig om, want ja, dat is hun voedsel en daar leven ze dan daar mee. En wij zeggen van nou, Maar liever niet. kijk, daar zie ik dan wel weer een dingetje in. Want ze hebben niet voor niks die Robert Kennedy als minister van Gezondheidszorg aangewezen. En die is daar heel fel op dat soort dingen. Dus daar denk ik dat is ideaal dat die man daar zit. Want dan kan je als Europeaan, als Europese onderhandelaar, kan je zeggen, hey, dit zijn allemaal dingen, de eisen die wij stellen, dat zijn allemaal dingen die voor Robert Kennedy ook belangrijk zijn. Dus, maar in ieder Ja, geval, ja. waar ik eigenlijk op doel is, dus er zijn nogal wat, het is niet niks, zeg maar, waar de VS een probleem mee heeft als ze naar Europa kijken. En wat ik ook gedaan heb, is even naar China, want dit is ook een ding wat mij altijd opvalt, is dat iedereen heeft het over China, weet je. China, ja, die doen dingen die bevoordelen zichzelf, et cetera. Maar en dan gaan we weer over tot de orde van de dag. En we staan daar niet genoeg bij stil, is mijn mening. En ik heb dus gewoon in Perplexity, ik heb hier een mooi blaadje. Ik heb in Perplexity heb ik eens opgezocht. Ik heb gewoon ingegeven China Trade Practices. Ik lees het even voor. China retains substantial state control over key industries, providing subsidies and preferential treatment to state-owned enterprises. Dus met andere woorden, ze bevoordelen hun eigen bedrijven. Ze geven subsidies aan hun eigen bedrijven om op die manier een voordeel te hebben tegenover buitenlandse concurrenten. Dan non-market policies include forced technology transfers, intellectual property theft, discriminatory regulations, and unique national standards. China employs non-tariff barriers such as stringent licensing requirements and data restrictions to protect domestic industries. Volgende, China heavily subsidizes targeted industries, often in non-transparent ways, enabling them to undercut global competitors. It also engages in dumping undervalued products into foreign markets. Denk aan Ja, en dat staal. laatste.
Is iets wat we nu zien, Ja, TU bijvoorbeeld, is, daar is zo'n bedrijf wat echt aan het dumpen is ja. tegen belachelijk lage prijzen. En het is puur om de lokale producenten echt uit de markt te krijgen. Ja, precies. En En dan heb ik ook als laatste nog: piracy, foreign companies face significant restrictions in accessing China's market. ja, Dus 50% maximaal mag je maar hebben in Chinese bedrijven. En ja, dat ja, is dus je allemaal. hebt op alle gebieden heb je, eh, is China gewoon, ja, is gewoon de poel aan het naaien, klaar. En dat is Ja, al 30 jaar lang is dat het geval. ja, en dat En vonden we we in het hebben begin niet zo nooit. erg. We hebben, ja, en hoe heet dat, de bedrijven en politici in Europa en de VS hebben al die jaren gezegd: ja, maar je moet dat tijd geven en Ja, kalm aan. En dan natuurlijk met de gedachte van: want China is zo'n grote markt en dan gaan we veel geld kunnen verdienen. En we hebben dat dus eigenlijk 30 jaar laten aanslepen. En, uh, en nu zit je met een probleem. En dan heb ja. ik de volgende, Tom. Dus dan gaan we verder op de beurs. En ik wil het echt even kwijt. Ehm, wat is het verschil? Ik heb een vraag voor je. Of nee, wat is de overeenkomst tussen oorlog en de Formule 1? De overeenkomst. Ja, Ja, de nou goed. overeenkomst. Het is een strijd hè, om de nummer één plek. En het is technologie en talent wat je wil hebben. Dus die overeenkomst is toch van je wilt aan je binden, denk ik dan, voor die nummer één plek. Nou, En mijn gedachte was: eh, Formule 1, wie er wint, wordt in de fabriek beslist. Voor een groot deel. Formule 1, het probleem wat ik heb met Formule 1, of het probleem niet, maar waarom ik het niet zo interessant vind, is driekwart van de wedstrijd wordt eigenlijk uitgevochten in de fabrieken van de Formule 1. ja, ja, Ja. ja, nou, En bij ja. oorlog geldt: je moet een sterke industrie hebben. Mhm. En elke documentaire over de oorlog of elk boek dat je leest, geeft aan: je hebt een sterke industrie nodig, je moet kunnen produceren. Ik weet Ja. bijvoorbeeld, de VS produceerde een vliegdekschip per maand Mhm. tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ja. Uh, je moet bedenken even hoe groot die dingen zijn. En Ja, nu toen zijn, nog niet. Hè? Nu zijn ze natuurlijk supercarriers. Ze zijn nu een stukje ja, groter dan toen, maar nog. maar het is, dus met andere woorden, je hebt gewoon een hele sterke, je hebt een sterke, goede industrie nodig die al die wapens, maar ook vliegtuigen, Ja. schepen, al die toestanden. En je moet voorbereid zijn voor, je wilt een sterke defensie, omdat je voorbereid wilt zijn, stel dat er een oorlog uitbreekt. En, in Europa willen we nu wel een sterke defensie, maar we zijn de industrie de nek aan het omdraaien. En dat zie je nu eigenlijk nou. Je ziet nu alle berichten over Tata Steel. Je ziet het gewoon voor je ogen gebeuren. En heel even terug naar die Formule 1, want dat vind ik wel grappig. Het is zo dat natuurlijk. Ja, Formule 1 is vermaak. Dat is het eerste zijn. Hè. Toen Max Verstappen te veel ging winnen, toen heb ik voorspeld dat dat heel snel zou veranderen, want men ging niet meer kijken, want Max Verstappen werd toch eerste. En Ja, inderdaad, eigenlijk toen het op televisie erg veel kwam, hij wint constant, toen ineens deze auto het niet meer. En ja, dan is het voor de kijkcijfers beter, want uiteindelijk dat moest er gebeuren. Dan zie je nu dat het even wat slechter ging. Oh, nou, hij redt het niet meer. En dan ineens, maar dat is dan deels zijn talent, maar ineens weet hij weer een positie te komen en weet hij die Japanse Formule 1 te winnen. ja, Ik denk dat dat deels wel talent is, maar deels ook van jongens, tussen de tijd. Want we hebben wel, zoals een Michael van Gerwen in de darten even een tijdje de man is geweest. Je hebt één groot talent nodig om dat te trekken, maar die moet niet alles winnen. Dat is dan. En ja. nou, zo hou je die interesse Maar erin in heel veel sporten. ik ben absoluut geen Formule 1-kenner. Maar ik kijk dan die documentaire op Netflix. En ik hoor dan een beetje dat allemaal aan. Ik zie dat er 1000 man in zo'n fabriek werken. En dan
van alles wat mijn indruk is dat het voor driekwart in de fabriek beslist wordt met de auto, de motor, de ontwerp, et cetera allemaal. En dat het dan nog voor een kwart door de strategie tijdens de race Ja, ja, en talent van en van het talent de coureur. van de Ik coureur. bedoel, een Max Verstappen weet een auto op de weg te houden waar al die andere coureurs eruit vliegen. Als het regent, weet ik zeker dat Max wint. Want Ja, hij is de enige die zijn auto erop dan weet te houden ja, met die snelheid. Dus dat is toch wel talent. Maar voor de rest, het is net zoals de worstel in Amerika. Het is allemaal al van tevoren voor ja. flink bepaald Daar hoe heb ik dat geen gaat. mening over, maar mijn Ja. gedachte was, als je het hebt over ja, defensie en je hebt het over stel dat er een oorlog komt, daar heeft iedereen het over, dan wordt de strijd voor driekwart wordt in het land, in je eigen land Ja. beslist, in hoeverre je in staat bent om alles te produceren wat het leger nodig heeft om die oorlog te voeren. Ja, ja, en dan is het natuurlijk deels waar begin je mee en deels als die oorlog langer duurt, wat nu Rusland ziet, hè, van shit, we hebben niet binnen 3 dagen gewonnen en dan ontstaat het probleem van oh jee, wat moeten we? En dat is nu wel even een punt. Kijken we naar China, het moet veranderen. Dat is duidelijk dat er iets moet veranderen, al was het alleen maar om een speelveld eerlijk te houden. Ja, Dus daar heeft Trump een punt. Het punt is alleen, ik weet niet of het de wereld er beter van wordt als Trump zijn gelijk krijgt. Want een Amerika wat dan eigenlijk hetzelfde doet en wil doen, is niet een verbetering. Dus in die zin heb ik niet ja. het idee Nou, dat het de goede zet is. daarmee heb ik ook een andere indruk dan jij. Eh, maar dat is het mooie. Dat is het mooie ook onder beleggers. Als alle beleggers Moeten we dezelfde gelijk mening hebben. hebben, Ja, dan ja. En als belegger weet je ook dat je weet dat je nooit 100% kan claimen of 100% van overtuigd kan zijn dat je gelijk hebt. Want nee. dan word je vaak om de oren geslagen. Maar mijn indruk is, ik zag ik luister af en toe naar de podcast van Paul Jansen van de Telegraaf. Die zit in de VS. En die kan op een mooie neutrale manier eh, vertellen hoe het eraan toe gaat en wat hij daar allemaal meekrijgt. En hij zei, na die meeting in München, zei hij, de VS heeft Europa hard van de bagagedrager afgeschopt. Mhm. Met andere woorden, Europa zat gezellig en comfortabel op de bagagedrager van de VS. De VS die was aan het fietsen, zeg maar. Ja. en uh, Maar die had Europa. daar waren ze Ja, wel opgezet door de Verenigde Staten zelf. Hè? Want de Verenigde Staten wilden heel graag dat Europa afhankelijk bleef om te voorkomen dat de Derde Wereldoorlog weer tegen Duitsland gevochten moest worden. Dus is er bewust gezegd van nou, we houden ze afhankelijk van onze defensie, want ja, dan hebben we niet straks dat we nog een keer naar Europa toe moeten. Alleen Trump is van een heeft een andere hersentik dan al die andere presidenten ervoor. En zegt van ja, niks meer mee te maken. Ze moeten betalen en Dus dat is het verschil. Maar de strategie van de Verenigde Staten was bewust. Zet ze op de bagagedrager, want dan houden wij de regie. En Trump denkt daar anders over. ja, eh, ja, ik heb dat nooit zo meegekregen. Maar in ieder geval, wat mijn gedachte was met die bagagedrager, was in Europa denkt iedereen dat de VS Europa van die bagagedrager heeft afgeschopt om alleen verder te gaan. En mijn gedachte is dat de VS dat heeft gedaan omdat ze wil dat Europa eh, naast de VS, misschien een beetje erachter, maar in ieder geval naast de VS zelfstandig kan fietsen. Ja, dat geloof ik eerlijk gezegd zelf niet. Want ja, dat is wel het gevolg dat je dat moet gaan doen. Maar Trump wil niet dat er een machtig Europa is. Want hij heeft een klerenhekel aan de EU, want die is te machtig. Dus ja, het is America first voor Trump en de rest zal een worst zijn. Dus ik denk dat dat voor hem niet zo is. Het is Amerika en verder niks.
En dat Europa dan zelfstandiger moet worden, ja, maar niet machtiger. Want dat wil die weer Nee. nog niet. Maar daarom zei Ja, ik ook een beetje erachter fietsen, hè, zei ik ook. ja, Een stukje ja, erachter. maar wat hij dan wil, is, Ja, ja, het is onmogelijk. Want op het moment dat hij zegt, ja, bekijk het zelf maar, dan doen we dat. En dat betekent dat je een enorm blok met bijna dubbel aantal inwoners als dat de VS heeft, ontstaat er. En die zeggen, ja, doe het nu maar zelfstandig. Ja, dan gaan ze het zelfstandig doen. En dan merk je ineens van, vrek, nou, dan gaan ze hun eigen wapens maken. Ja, onze wapenindustrie wordt ineens minder. Dus wat hij wenst, is eigenlijk niet wat hij wenst. Hij wil wel dat wij al afhankelijk blijven van de Verenigde Staten. Maar ja, dat gaat hem niet worden op het moment dat je zegt: ja, doe het zelf maar. Wij beschermen jullie niet meer. Dan moet je het zelf maar doen. Dus ja, zijn gedachtegang, die klopt niet helemaal. oké. Nou, kijk, kijk, Europa heeft, ten eerste het begint al met dat Europa geen grondstofindustrie heeft. Dan heb je al, daar is al een eerste probleem. Voor grondstof is Europa altijd afhankelijk. Ja, Dus dan kan je, dan kan je in mijn ogen nooit echt een grote macht naast de VS of een bedreiging voor de VS worden. Maar ja, de toekomst zal het nou uitwijzen. ja, je bent natuurlijk wel een economische macht. Alleen onze militaire macht zal altijd beperkt zijn. Maar ik denk ook niet dat de ambitie van Europa is om weer een wereldmacht te worden en de wereld te veroveren. Die ambitie heeft Europa niet. Die ambitie is er wel in de Verenigde Staten, in Rusland en in China. Om dus meer te veroveren, meer macht te krijgen, ook militair Ja, gezien. En in Europa is dat alleen maar economische kracht die wij zoeken en die we gevonden hebben door samen te werken. En ja, dat is dan even iets, daarmee zijn we ook een blok, terwijl die andere, even als we Rusland ook even als blok zien, dat zijn enkele landen die in zichzelf al zo groot zijn dat ze een blok vormen, zonder ja, blok te zijn. En Europa is dan echt wel, met het nadeel dat daar dan zit, 27 kleine landjes die dan samen in blok zijn. En dan zijn er vier blokken. Dus Rusland is economisch gezien helemaal geen groot blok. Maar militair gezien dachten we wel dat het een blok was. Nou, dat blijkt ja, dus allemaal wel heel erg tegen te vallen. Maar ja, blijft wel het risico, omdat Rusland 40% van zijn economie inzet voor het militaire gebeuren. Ja, dan ga je heel snel heel groot worden als je dat weet vol te houden. Dat is natuurlijk de ja. vraag of we dat kunnen Oké. volhouden. En de Maar financiële markten, Tom. sorry? Wat is jouw voor de financiële markten op dit moment? Wat is jouw oordeel? Over de markten. Nou, ik denk dat het feest wat Trump heeft gestart, dus de daling, de stijging nu, dat we nog steeds in die daling zitten. Want het blijft, dat tarievengebeuren blijft gewoon gesodemieter. Dit gaat hij gewoon misschien wel zelfs 4 jaar volhouden. Want daarmee komt hij steeds in beeld. Dus ik ben over die aandelenmarkt niet erg positief. Want we zullen constant van die schokken blijven krijgen. Want er komen geen deals. Want hij gaat iedere deal die er is, gaat hij weer veranderen. Want hij wil in beeld blijven. En hij leeft van conflicten. Dat heeft hij zijn hele leven al gedaan. En dat blijft hij doen. Dus het is onmogelijk om met hem tot een deal te komen waaraan hij zich gaat houden. Ja, ik vind het prachtig. Ja, mijn mening is anders. Ja, ik kan er niks aan doen. Eh, Ja. wat jouw beeld van Trump is, dat vind ik grappig. Ja, nou ja, maar ja, ik heb die man al zo lang gevolgd. Want ik vond hem intrigerend in de jaren 80, hè, toen hij met vastgoed bezig was. Toen kwam hij eind jaren 80, half jaar de jaren 80, eind jaren 80, kwam hij financieel aan de grond te zitten. Toen heeft hij Russisch geld gebruikt. Dat heeft hij tot eind jaren 90 openlijk heeft hij dat ook toegegeven, dat hij Russisch geld daarvoor heeft gebruikt. En dat hij daar eigenlijk afhankelijk van werd. Maar altijd was het toch het feit dat hij iedereen een oor aannaaide. Waar je ook, wat hij ook deed, dat was eigenlijk het punt waar hij mee bezig ging. En ja, omdat hij dat criminele geld uit Rusland had, dat kon ook niet mis, want hij was dat gewoon aan het witwassen. En die Russen waren er hartstikke blij mee. En dat hij dat dan verbraste of verloor met een ander, dat was helemaal voor hun niet zo Ja, belangrijk. Het geld werd wit. En dat was belangrijk. En dat kost wat. Nou ja, oké, dan ga je gang maar.
Maar ja, die man had nooit president van de Verenigde Staten mogen worden. Een land is niet een bedrijf. Nee. Die fout hebben de Amerikanen nu 2 keer gemaakt. En dat komt ze duur te staan. Dat is mijn mening erover. Oké, ja. Nou ja, ik moet denken aan iemand die een keer, en dat was een Vlaming, die zei van ja, maar die 4 jaar die gaan sneller om dan je denkt. Je gaat eens praten en dan stel je eens uit en dan ga je nog een keer praten en dan ga je nog een keer en voor je het weet is die 4 jaar om. Eh, dus ik zie Dat het. was de eerste keer wel. Ja. Ik Ja, zie nu het is het anders anders. als jij. Ik ben ook positief over de financiële markten. Eh, Hmm. en de reden dat ik positief ben over financiële markten is dat de hoeveelheid geld in omloop is wereldwijd is al hard aan het stijgen. Vanaf 2022 is die gedaald. Die is nu weer aan het stijgen. Ehm, en overal zie je centrale banken stimuleren. Inflatie is aan het dalen. Trueflation in de VS bijvoorbeeld, wat het dagelijks bijhoudt, dat staat op 1,4% of zo. Ehm, en je ziet overal, India verlaagde de rente deze week, China gaat meer stimuleren. Ik verwacht dat de Federal Reserve binnenkort met nieuwe renteverlagingen gaat komen. De ECB gaat verder moeten stimuleren. Dus economisch er zullen de nodige schokken komen. Uh, uh, en de economie zal niet fantastisch draaien de komende jaar. Maar in mijn ogen geeft dat juist de ruimte aan centrale banken om meer te stimuleren. En waar ik, uh, waar ik beducht op, wanneer ik voor financiële markten, zeg maar, wat beduchter ga worden, is als inflatie daadwerkelijk gaat stijgen, als gevolg van een economie die als gevolg van al die stimulering weer gaat draaien. Uh, als, als je in die situatie komt, dan wordt het tijd om vooral voor goud, zilver, grondstoffen, et cetera, voorzichtig te worden. Want dan krijg je weer we moeten inflatie bestrijden, we moeten de boel verkrappen. En dus gaat de rente omhoog, et cetera, et cetera. Weet je, het verhaal van 2022. Ja, nee, daar kan je een punt hebben. Ik ben natuurlijk als belegger ben ik breder dan alleen maar op de aandelenbeurs bezig. Hè. Ik bedoel, ik heb mijn edelmetalen, ik heb mijn vastgoed, ik heb mijn renteproducten en ik heb aandelen. Ja, In opties en dergelijke. Dus voor mij is die aandelenbeurs maar één van de 4 pijlers waarop ik oké. inzet. En dat maakt het dat ik me daar niet zo zorgen over maak. Heel veel beleggers hebben wel alleen maar aandelen. Hè, als zijn er spaargeld en aandelen. Dan neem je in mijn ogen een te groot risico, omdat je te veel je mandje, je eieren in één mandje hebt gestopt. Ja, Ja, die stimulatie, dat is een positief punt. Het, het gebrek aan vertrouwen onderling bij landen, maar ook bedrijven die nu ook zeggen van ja, wat moeten we? Daar maak ik me zorgen over. Het is echt veranderd. Het vertrouwen is weg. En dan vraag ik me af, hoe gaan ondernemingen dan met investeringen om? Want Trump wil dat ze in Amerika daar de fabrieken openen. En ik denk dat dat niet zomaar gaat gebeuren. Natuurlijk worden wel aankondigingen gedaan en dan heb je gelijk, die 4 jaar is zo voorbij. Dus we gaan die aankondiging doen. Ja, we gaan 500 miljoen investeren. We gaan 3 miljard investeren. En er gebeurt niks. En dat denk ik dat dat heel veel gaat gebeuren. En dan denk ik, ja, maar dan sta je dus jaren stil. En daar ben maar, ik een als beetje... je, maar Tom, ook al gaat dat wel gebeuren, dus al gaan bedrijven wel weg uit China en naar de VS, eh, dat, dat zijn megaprojecten. Als die Mhm. grote bedrijven hun fabrieken en zo naar de VS verhuizen, dat zijn geen, weet je, dan ben je al voorbij de helft van zijn presidentschap voordat je daar de eerste resultaten van gaat zien. Sowieso al. Ja, Dus nee, maar hetzelfde ASML, die dreigt nu ook uit Europa weg te gaan. Denk van, nou, probeer het maar.
Want het is niet alleen ASML. Want ASML, kijk, die spullen daar verplaatsen, dat is dan relatief makkelijk. De medewerkers meekrijgen wordt wel een stuk moeilijker. Alle toeleveranciers, 900 Precies. toeleveranciers meekrijgen, Ja, eh, dat gaat gewoon niet lukken. En ja, het is niet zo makkelijk. En dan is 4 jaar heel kort. De investeringen die er dan gedaan moeten worden, als je het al doet, zijn gigantisch. Dat gaat allemaal ten koste van groei. En dat moet dan allemaal weer terugverdiend gaan worden. Dus dan heb je een jarenlang stagnatie vanwege het feit dat je ja, enorme investeringen doet. En in feite je omzet ja, daarmee eigenlijk stillegt. Jij maakt wel omzet, maar je moet zoveel investeren in ja. het nieuw opzetten. Dus ik maak me daar wel zorgen over, maar met name ook dus het feit dat het vertrouwen, het onderlinge vertrouwen tussen landen, dat dat weg is gevallen. En dan denk ik, ja, het feest van de tarieven is ook nog niet over. Hij heeft gezegd, 75 landen gaan op 10%. Ja, maar er waren meer dan 75 landen. We weten China, maar welke andere 15 landen zijn er dan nu die geen 10% krijgen? Daar is hij onduidelijk over. En daar denk ik dat hij dat bewust doet. Vanwege het feit van, ja, nou kan ik ieder moment, kan ik welk land dan ook, kan ik even toch weer de duimschroef aandraaien. En dan heb ik mijn pestmomentje weer. Dus Ja, ik heb... ja, iedereen gaat moeten, uiteindelijk gaat ieder land moeten kiezen. Ga je in het kamp van China zitten of in het kamp van de VS, denk ik. Ik denk dat Ja, ze zo, ja, daar zal het uiteindelijk op neerkomen. Maar ik denk het kamp van de VS onder Trump, dat dat een heel samenraapsel is van landen die allemaal ja zeggen en nee doen. Want ze zijn het vertrouwen in hem kwijt. En ook dan is 4 jaar erg kort. Ik denk dat dat de conclusie wel is. ja. Van Maar, uiteindelijk zit iedereen te wachten tot hij weer weggaat. maar er is nog nog een ander ding. Stel dat dan wel, die transitie er wel komt, dus dat fabrieken in de VS gaan produceren, dan is de gedachte, daar hebben we het vorige week niet over gehad, dan is de gedachte ehm, dat, dat het automatisch duurder wordt dan. Dat het spul Ja. duurder wordt, en daar heeft inflatie op. Maar daar, als je dan toch jaren verder denkt, daar weet je, daar zit een grote onbekende factor. En dat is de invloed van artificial intelligence, robotics. Dus Mhm. in hoeverre dat dan de kostprijzen omlaag kan brengen. Ja, Dat, nee, je hebt natuurlijk, dat wordt niet alleen maar in Amerika ontwikkeld. Dus ja, dat maakt ook dat andere landen dat ook gaan doen. Dus daar gaat het prijspeil ook omlaag. Dus ja. het Maar blijft wel. wat ik bedoel is dat het effect van bijvoorbeeld arbeidskosten Mhm. dan, wordt dan minder. Arbeidskosten worden een minder grote factor. Dus Ja, als in land A het lonen lager liggen dan in land B, dan wordt het ja. nadeel van land B wordt kleiner door artificial intelligence en robotics. Ja, ja, goed. Maar dat is voor China natuurlijk ongelooflijk belangrijk, omdat daar die bevolking enorm veroudert en ze dus ook minder werknemers hebben. Dus ook die zullen naar een robotisering van Absoluut, hun ding absoluut, moeten. absoluut. Dus in die zin, en ook Europa zal dat uiteindelijk willen. En dat is, ja, vaak wordt het gezien als zijnde, oh, een enorme bedreiging, maar dat werd de computer ook gezien. En toch Ja, hebben we absoluut. meer werk. Dus ik denk dat dat. Ik Maar hoop dat het. In Europa worden we gewoon gezellig een museum en dan al die Chinese, Amerikaanse toeristen die komen hier en daar gaan we dan. Ja, nou, dat klinkt erg, maar uiteindelijk is dat wel een inkomstenpost. Als ik kijk naar Ja, Italië, dan zijn ze maar wat blij met een Rome absoluut. en een Ja, Napels en een Milaan. Want moet je, en wat dacht je van Venetië? Ja, daar zijn ze minder blij, want er komen zoveel mensen dat het gewoon zinkt. Maar dat is wel een enorme inkomstenpost die ja, wel meetelt. Dus ja, hoewel het natuurlijk niet hoog, ja, maar ja, dat is wel een punt die het Parijs in Frankrijk natuurlijk ook, ja. Barcelona. Dus ja, het is niet dat we dan veel produceren, maar we laten ze wel hier het geld uitgeven. En dat telt ook lekker mee. Dat ook, Eh, ja. Maar hey, voor goud, al voor goud blijf je positief? sorry, wat? Voor edelmetalen, voor goud? Ja, nu nog wel. Ja, op dit moment blijft daar wel positief vanwege die onzekerheid die nog steeds bestaat.
Maar je Ja, moet alert zijn dat het natuurlijk op een gegeven moment is er een moment dat je zegt van oké, nou gaat dat om. Maar het is niet alleen het goud dat nog steeds interessant blijft, hè, want die stijging van gisteren in de beurs in Amerika is natuurlijk alleen maar een heel kort evenement en vandaag gaan we weer omlaag. En, nou, oké, dat is maar net even. Maar wat je nu ziet, en dat is wel van belang, die goudmijnaandelen, die trekken toch nog steeds lekker aan de laatste tijd. En ik denk dat heel veel beleggers geschrokken zijn van de bewegingen in de andere sectoren, in crypto, dat die zeggen van nou, ik geloof toch wel in die goudmijnaandelen. Maar hoe ver dat doorgaat, ja, dat zullen we moeten afwachten. Maar op dit moment is het interessant. opvallend is dat goudaandelen, de goudaandelen ETF's, dat die dus eigenlijk dat goudaandelen gemiddeld een, nog steeds in een stijgende trend zitten. Ja, Die hebben een hogere, eigenlijk afgelopen week een hogere bodem neergezet. Dus dat is ik denk dat dat een van de weinige sectoren is waarvan je dat kan zeggen. En ja. dat heeft natuurlijk ook te maken met dat goud. Ja, als je naar de koersgrafiek van goud nu kijkt, als je, nou, laat ik zeggen, gisteren of eergisteren naar de koersgrafiek van goud had gekeken, en je zou niet weten wat er in de wereld aan de hand is, dan zou je, het ziet er gewoon uit als een doodnormale correctie na een stijging. Ja. Dan zou je totaal, als je de koersgrafiek van crypto of de koersgrafiek van tech of de koersgrafiek van olie of wat dan ook, dan zou je meteen denken, oh, wat is er aan de hand in de wereld? De Ja. koersgrafiek van goud zou je absoluut niet weten of er niks aan de hand is of dat het grote heisa was zoals afgelopen week. Dus dat is Nee, en een veilige plek op dit moment om aandelen in te hebben, ja. denk ik. Ja. En wat denk je wat de Chinezen doen? Nou ja, dat is dus een van de punten die inderdaad van belang zijn. Die zijn daar gigantische hoeveelheid goud aan het verzamelen. Die zijn En onzeker tot en met. Gewoon, als je gewoon een normale, gewoon een Chinese burger bent, een Chinese spaarder, een Chinese belegger, die hebben mhm, sowieso wel een affiniteit met goud. Ik zag toevallig dat ze vorige week massaal in goudgelinkte ETF's zijn gestapt. Uh, dus als jij nu een Chinese burger bent, dan ga je gillend richting goud. ja, maar ook de overheid van China doet dat. Want Absoluut. ook die hebben zoiets van, ze hebben de Amerikaanse staatsleningen afgezworen al lang. Ze hebben ze nog wel, want ze willen niet te snel op de markt Laten we dat dumpen. doen. Dat Ja. is slecht voor de prijs. Maar ze zijn echt naar twee dingen is de Chinese overheid aan het gaan. Eén is goud, zelf bezitten. En twee is buitenlands vastgoed. En dat is die Belt and Road Initiative. Dat is natuurlijk, het is niet helemaal gelukt met wat ze wilden, maar het is natuurlijk wel het kopen van buitenlandse infrastructuur en daarmee vastgoed. En dat is helemaal geen slechte zet. Het enige is wat die Chinezen de mist mee ingaan met heel dat systeem, is dat ze erg makkelijk leningen verstrekten aan wie het maar wilde hebben. En daarmee hebben ze gewoon veel te veel risico genomen. En dat hadden ze niet moeten doen. Maar ja, het geld klotste bij de Chinezen tegen het plint op. Dus ze moesten wat. Maar En dan dat hebben zouden ze we gedaan. in de Europese Unie, vanuit de Europese Unie, zouden we ook eens wat Belt en Road in China moeten gaan doen. Daar wat vastgoed opkopen. Want dat gaat Ja, waarschijnlijk ja, niet lukken. maar dat kan dus niet vanwege hun reguleringen. En Nou, dat bedoel ik. Dus dat wordt dus, ja, dat zijn de dingen waar, dat is iets waar ik me al 10 jaar aan stoor. Eh, ja, dat je dus geen gelijk, dat zij gewoon maar hun eigen regels mogen hanteren. ja, en dat mogen En, doen. En dat is iets wat nu ja, wel gaat veranderen. Dat deel ben ik het met Trump eens dat het wel zo is. ja. Maar ja, goed, de manier waarop hij dat doet, daar kan ik me totaal niet in vinden. Ik denk dat het contraproductief is. Hey, maar ik heb in de beschrijving van de video heb ik in ieder geval de link staan naar jouw goudrapport. En dus als iemand denkt van ja, dan moet ik toch eens kijken naar die goudaandelen. Ze zijn nog steeds interessant, ondanks die bewegingen op de beurs. Dus dat zal er in ieder geval staan. Ehm, Kunnen wij volgende week weer een gesprek Absoluut, voeren, Jack? Tom. Ja, Ja, nou, absoluut. Ik vind het heel leuk. We zijn het over twee dingen eens in ieder geval. Over goud en over dat er iets moest gebeuren. ja. Oké, nou, we zijn het over meer dingen Daar zijn we eens, het maar over het is eens. grappig om dan toch, dat maakt het gesprek leuk, dat je Precies. niet 100% met elkaar eens bent, want dan wordt het wel heel lastig.
ook om een gesprek te voeren. Maar het aardige is natuurlijk, in de beurshandel moet je het oneens met elkaar zijn. Want anders wordt er geen aandeel verkocht, want Anders iedereen heb je alleen wil maar het kopers, aandeel ja. hebben. Of alleen maar verkopers. Ja, dus het is alleen maar goed en het gaat er dan om, je bent het oneens met elkaar, maar je gaat dan met elkaar praten over het feit van, oké, waar zijn we het dan oneens over en hoe Ja, zit je erin? En ik vind het ontzettend leuk dat jij dan zegt, ja, maar ik ga nu vanuit die Amerikaanse stoel ga ik kijken naar hoe dan Europa gezien wordt. En ja, dan, ik ben natuurlijk belegger in de VS, zowel in aandelen als in vastgoed. En ik zit dan in de VS als zijnde, ik zit in de VS en ik kijk naar de leiding van de VS en ik zie daar zo'n onkunde kijk, dat dat. kijk gewoon naar, vergeet Trump. Neem dat gewoon aan. Neem die dingen gewoon aan als info, als hij weer een tarief aankondigt of als hij weer iets doet. Om te begrijpen wat de bedoeling is, luister gewoon naar Scott Bessent, de minister Ja, van. het enige wat ik met die man vind, hij heeft een presentatie van 0,0. Want hij komt niet over als intelligent. Maar hij heeft wel de inhoud. Maar het is ook wel een sulletje ook. Maar goed, dat is mijn idee Ja, erover. maar hij heeft een half miljard op de bank. Ja, dat heb ik niet. Ja, dat Heeft is hij nou allemaal zelf bij elkaar hey, verdiend. hey, maar Dus laat duidelijk zijn, Elon Musk is de rijkste man ter wereld. Maar het is ook niet het grootste licht hoor. Dus in die zin, veel geld betekent niet dat je ook intelligent bent. Dat moet je niet ja, gelijk aan elkaar zien. Goed. ja, ja. Nou ja, Dat, ja ik weet niet jij bent de eerste die ik hoor zeggen dat. Ik heb Elon Musk al veel verschillende dingen horen noemen. Maar jij bent de eerste die ik hoor zeggen dat hij geen licht is. ja. Al niet altijd intelligent. Nee, hij heeft het één visie heeft hij goed gehad. Ga met heel veel geld van anderen, goede ideeën van anderen kapen om dan te ondernemen. En waar hij in staat toe was zo groot denken. En een van de dingen waar ik de fout in ben gegaan, ik heb 30 huizen in Detroit gekocht. Dat was fout. Ik had er 30.000 moeten kopen. Wat? Ik had Nee. heel Detroit moeten kopen. Maar dat zit niet in mijn ding. En ja, maar dat had Musk wel. En die heeft gezegd, nee, wat? De sky is the limit. Ja, en dat moet je in je hebben. En ik had zoiets van, ja, 30 huizen kan ik wel aan. Maar Ja, 30.000 niets. Dan moet ik een heel bedrijf en dan moet ik een bedrijfsleiding geven. En dan moet ik daar. En daar had ik zoiets van, daar heb ik helemaal geen zin in. Maar Musk wel. Maar hij heeft eigenlijk al die ideeën die heeft hij gewoon gejat van mensen die hij zag dat ze die ideeën hadden. En hij wist het in de tijd leuk te presenteren. En nu valt hij door de mand. Nu die ja, eigenlijk verrechts is. En dus met je kan Musk eigenlijk een beetje vergelijken met China dan. Kopiëren en en als ja, kopiëren en jatten. ja, dat Ja. komt eigenlijk. Goed, met die bombshell zullen we dit gesprek eindigen. Om, Oké, om maar even een Top Gear termen te blijven. Hey, dankjewel voor het gesprek. oké, Tom. En alle kijkers, bedankt voor het kijken. En Jack, ik spreek jou volgende week weer. Oké, goed weekend Hey, alvast. Hoi. hoi!